Het is dit hier drukker als dat de organisatie en de burgemeester van Ljouwert in het voor verwachten. We hebben vaker de uitmarkt gehad en dan komt het langzamerhand op gang. Maar je ziet nu, het is bijna een soort straatfestival geworden met zo ontzettend veel optredens. En mensen lopen allemaal blij rond. En wat ik vooral de laatste weken merk, die flow van de culturele hoofdstad, dat wil iedereen gewoon winnen. Dus ik ben nog een beetje bescheiden, want de wedstrijd wordt nog gespeeld. Toch bleef Kronen optimistisch over de komsten van Ljouwert. De andere steden hebben toch meer top-down cultuur. Een beetje ouderwets van Schouwburg en natuurlijk moet iedereen er naartoe. Maar wij hebben dit van onderop opgebouwd. Dus wij maken cultuur in Friesland met mensen samen, in de wijken en in de bedrijven zelfs. Ja, en hier zie je dus dat al die mensen ook gewoon meedoen aan allerlei evenementen en dat niet alleen willen zien, maar ook meedoen. Nou, als de jury dat meepikt, dan is dat een onderdeel van onze verdediging. De meeste activiteiten winnen in en om de Prinsentuin. De uitmarkt is een presentatie van wat de culturele instellingen het komende seizoen te bieden hebben. Net alleen nog op straten, maar ook in de theaters worden een soort mensen verwachten. Ja, maar dat moet ook. Weet je, mensen willen toch naar het theater. Als er mooie dingen zijn, komen ze er naartoe. En er wordt de hele tijd gezegd, ja, economische crisis, maar als je mooie dingen programmeert, dan komen ze. Kijk, en de kracht van de uitmarkt is ook, we zijn groter dan ooit, dus daar komen mensen ook op af. Mooi hè, die kleuren. Had je nou hier zou zeggen, waar zou je dan het komende hier het meest uit? Als we na weken winnen, dan ging ik er vanuit dat we als opmaat naar 2018 geregeld dit soort projecten hebben om ook langzamerhand naar 2018 te groeien. En daar zorg ik heel wat naar uit.